Dames en heren, het is de maand van oktober, dus is de tweeling lezing. Ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. En niet vergeten thumbs up en lieve commenten en delen. De maand van oktober heeft mee te maken met liefde. Volmachtig liefde voor jullie tweeling. Er is heel veel dat gebeurt in de maand van oktober. Dames en heren, schrijf de 16 van februari volgende jaar is je geluksdag. Iets gelukkig komt uit 16 februari, jaar 2026. Schrijf het op in je kalender. Alright, dames en heren, twee eerste week is de week van je broer, de weegschaal. Dus de twee eerste week is veel makkelijk in deze maand. Jullie zijn tweeling, dus jullie zijn luchtmensen, dus de twee eerste week is goed. Als je gaat naar de derde week en schrijf dit op, oktober 24 begint de Scorpion season. Het wordt een beetje emotional voor jullie. Alright. Een jonge dame had apply voor iets. Een jonge dame geeft een aanvraag in. Het is een nee. Sommige van jullie tweelingen zeggen dat deze jonge dame geeft some soort van aanvraag in. Het is een nee, omdat je recognize dat a property of a house is niet voor deze jonge dame. Deze jonge dame was op zoek naar geld. Dus jullie tweeling is nou achtergekomen dat een jonge dame, een Ramley of Boodschap person, that had some sort of aanvraag gedaan. Het is niet de juiste person en het is niet, deze person heeft geen woning. Oké, deze person gebruikt iemand anders informatie om een woning, geld af te krijgen van een woning. Een aanvraag met een jonge dame. Het is een Ramley of Boodschatten door ingestuurd is een nee. Oké, je recognize dat deze jonge dame heeft geen property en deze jonge dame heeft niks. Dames en heren, dit is een situatie. Als je bent in een relatie met een visgreep of scorpion, deze person heeft verkering achter jou. Oké? Er is een derde persoon in je relatie. Dus, tweeling, dat is in een relatie met een visgreep of scorpion tussen de leeftijd van 18 en 45. Deze person heeft een derde persoon. Een snake, de snake is de andere vrouw. Een slang. Oké, deze person heeft een slang. Een derde vrouw. Een koppel gaat in de gevangenis. Oké, en het kan je boss of het kan iemand dat je zit in some sort of a connectie is. Je boss wordt opgepakt, je boss is Fox. Je boss gaat in de gevangenis, oké. Je boss en een vrouw creëert some sort of a fraud. Die wordt opgepakt, die gaat in de gevangenis. Voor heel veel van jullie, als je bent in een relatie met een visgreep of scorpion, deze person heeft een derde partij. Dat betekent dat er is een andere vrouw in deze man leven, als de man is een visgreep of scorpion. Je boss heeft some sort of a fraud creëert met een andere jonge dame. Die twee worden uitgevonden en die gaat naar de gevangenis. Okay, so an eind is here van a conflict over a house or some sort of a apartment. An eind is here voor a waterman. A waterman moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Whoever deze waterman is, deze waterman heeft some sort of a brief gekregen dat hij of zij moet heel veel geld gaan terugkrijgen. Terugbetalen. Dames en heren, dat was logens en deceptiveness. De logens en deceptiveness is dat u en je partner gaat achterkomen dat een brief of some sort of a document was gestolen. Tweeling. U en je partner gaat recognize dat some sort of a document, some sort of a informatie van je huis was gestolen. Een jonge man was betaald om deze document uit je huis te nemen. Je komt daar achter. Logens and deceptiveness of a crave. This is in the vierde house. En jullie, als je
been in a relatie of een kreef. Je komt achter dat een jonge kreef of een jonge man was betaald some sort of a documentatie en informatie uit je huis te halen. Je komt daarachter, oké? Leugens. Dus geluk, sommige van jullie tweeling krijgt some sort of a geluk met een huis. Voor sommige van jullie, as there was a house that there was some sort of a conflict over 16 februari, is daar een conclusie en de einde komt naar de conflict over een huis. Oké, 16 februari. Dus je geluksdatum 16 februari. 16 februari komt some sort of a geluk uit voor jou. Niet vergeten, 16 februari. En het zal 16 februari 2026. Nou, we gaan even kijken. Nou, oude vrouw, 50 jaar ouder, maak je zorgen. A conflict with a rechtszaak of dat soort van ding. Een oplossing komt. Oké, het komt tot een eind. Dus some sort of a conflict over a house, some sort of a situatie komt tot een eind. Some sort of a conflict. In de eerste week, onzekerheid voor een kind. There is some sort of a onzekerheid voor een kind. Verdriet voor een Leo. Some sort of a offer that a Rambley of boodschap person have ingeleverd. It is a nee. Okay, dus ik weet niet wie is this Rambley of boodschap person have some sort of a dingen ingeleverd. Heel veel mensen, iemand dat je bent connect with, a visgrave of a scorpion is a slang en have a tweede partij in een relatie. Je boss is a fox. Mensen nou komen achter dat je boss is a fox. Je boss heeft gelaten iemand onder some sort of a documentatie even getekend. En deze persoon, je boss en de jonge dame, wordt gepakt. Oké? De eind is hier to some sort of a burdensome situatie. Een eind komt. This is a snel, direct eind naar some sort of a conflicts. Conflicts could have mee te maken met conflicts tussen u en een andere person. Conflicts op de workfloor. Conflicts met some sort of overheidssituatie. Maar de conflicts is now over. Conflicts with a boodschap person is now over. Boodschap person moet best wel geld even terug gaan geven. Geluk is hier met de gezondheid. Als sommige van jullie was ziek of je vraagt jezelf af over je gezondheid. Geluk is hier. Oké. De energie van de boom. Long term geluk is hier voor jullie tweeling. Long term geluk. Als jullie tweeling maakt los van een kreef en een crave en een scorpion, je krijgt geluk. Oké, crave en een scorpion, probeer jullie op te lichten. Die blokkeer je geluk. Oké, dus als je bent in een connection met de crave of een scorpion, die blokkeer. In de eerste house is that some sort of a offer that a fish, crave of scorpion, en Rambley of boodschap te hadden apply voor is een nee. Oké, this is de jonge visgrave of scorpion dat zit in je money house. Dus dit is iemand tussen de leeftijd van 18 en 45. Deze person is gemeen. Let me hier op. Die krijgt de energie en heeft de energie van een slang. Als je bent in een relatie met de visgrave of scorpion, deze person heeft een derde partij. There's iemand anders. Okay? This is in your house. This is the energy van de negen. The geheim of a boodschap person is now out en je komt daarachter. En door de geheim van de boodschap person is out, krijg je rust en vrede in je leven. Leugens en deceptiveness, de 7 van zwaarden. 7 van zwaarden is dat mensen komen achter wat a crave. Dat a crave en de waarheid niet gesproken. Jullie tweeling dat was in een connectie met de crave. Je komt achter dat de crave heeft gelegen en bedriegen. Verdriet is hier voor een Leo. Een Leo is kapot. Een Leo of een vriend. Oké. Een Leo is kapot. Oké. Verdriet is hier voor jullie tweeling. Tussen de leeftijd van 18 en 45. Verdriet is hier. Verdriet over some sort of a samenleving. Verdriet, some sort of a conflict with geld, family.
Oké, je bent in some soort of conflict met geld, met een familielid. Oké, dit komt to een einde in oktober. En je krijgt best wel de geld terug. Dus het is zoiets als jullie tweeling was in some sort of a conflict. Je woont met iemand, je gaat uit elkaar, there was conflicts. Jij was verdrietig, maar je zal de geld terugkrijgen. A tower moment and a hand for a family of boats got a person. There's a family of boats got a person. Create some sort of a deceptiveness. The hand ook voor je boss, supervisor. Mensen zien je boss, supervisor as a fox. Deze boss of supervisor moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Oké. Whoever deze boss of supervisor is, moet heel veel geld even gaan uitbetalen. Omdat je boss of supervisor deed iets dat was niet door de boek. Oké. Een waterman moet jullie tweeling heel veel geld even gaan terugbetalen. Een waterman. Dus we zitten kijken en onverwacht. Jullie krijgen onverwacht geld van een familie. Deze geld komt langzamer binnen. Maar jullie krijgen onverwacht geld van een familie. Dus de problemen, daarom moet je leren. Volmachtig liefde is dat jullie tweeling have some sort of a conflict with iemand dat je was getrouwd samen wonen met. Maar deze conflict in de maand van oktober komt tot een eind. Okay? Dus voor family of boodschappen mensen, some sort of a offer dat ze hebben aangevraagd is een nee. Een visgrave of scorpion wil geld van jou. Jij hebt geen geld voor deze persoon, omdat deze persoon en zijn partner is gemeen. Some sort of a geheim dat even een boodschap had. Het komt even boven water en dat lost je van some sort of a probleem op. A grave is een leugenaar. Mensen hebben evidence en zien dat de grave sprak de waarheid niet. Verdriet voor een kennis, omdat een kennis is nou kapot. Verdriet voor een vriend of een kennis, die van vader. Jullie, ik zie dat jullie tweeling, jullie zijn in de house van work and career, some sort of a problematic situatie komt op. A conflict is now over, or komt tot een eind. A conflict surrounding Rexac komt tot een eind. A conflict that was aan de gang over family geld komt tot een eind in de maand van november. Onverwacht geld, this is in de octo's, de house van de scorpion. Als de scorpion season begint, krijgen jullie onverwacht geld. Tower moment voor een groep of buitenlanders, omdat mensen is nou achtergekomen dat de groep of buitenlanders create some sort of a fraud. Groep of buitenlanders heeft mee te maken met je boss, je supervisor en manager. Hij wordt kapot. Hij moet veel geld even gaan terugbetalen. Jullie krijgen geld omdat deze persoon probeert jullie te uitschakelen en je krijgt geld daarvan. Okay? De eerste week, het is een positive week of mystery of the deep sea. Okay, mysterious of the deep zee. This is wel in de eerste week. Tweede week heb je Eden kracht. Sommige van jullie in de tweede week komen achter dat je hebt Eden kracht. This is the week of the 17 tot de 14. De derde week is de week van de beginning van de scorpion. Het heeft eternal liefde. Jullie gaan leren wat is echte liefde in de derde week. De laatste en vierde week is dat reiscompanion. Dus reizen, sommige van jullie kom in aanraking met nieuwe mensen. Dat gaat je helpen en gaat je zetten boven de bovenste. Oké, en dat is goed. Dames en heren, ik ga even zeggen namaste. Tot de volgende keer.